Het is jouw west. Ja. Oh. Mooie truis uit Peter van der Zee. Nou, dat ben ik niet maar. Ja, ik vind eigenlijk, Ronald, nog je toch zegt dat we eigenlijk best wel even zo'n begin intro. Is net wat jong of zo? Ja, dat dacht ik al, hè. Maar waar had het meestal leuk dat je hem zag naar deze Facebook-hit van de media, denk ik? Ja, welkom bij de Grutte Bjuste Baleke. Het is als Chris-show. Waar had hij nou maar betacht, man? Ja, dat wie Lars zijn idee. Lars, kom er even bij, jongen. Haast je nog heel vaak op oefenen op deze Grutte Bjuste Baleke, het is als Chris-show? De Grutte Bjuste Baleke, het is als Chris-show. De Grutte Bjuste Baleke, het is als Chris-show. Ja, nee, aan het begin weer dreig, maar nou inmiddels kan bijna iedereen het in één keer zezen. Dus, Ja, ik weet niet, misschien moet je hem thuis ook even oefenen, want ik wist dan 2 weken lang dat dit gebeurde zo ongeveer. Ik ga echt 2 weken lang 2 weken lang alleen nog maar rond de oefening was. De Grutte Bjuste Baleke, het is als Chris-show. En dan heel snel, de Grutte Bjuste Baleke, het is als Chris-show. Wat geef ik waar, Ronald, vertel even. Ja, we hebben wat fragmenten uit het afgelopen jaar. En we hebben hier allemaal gezellige omroepers in Ik jer ze net. Ja, ze binden wel. Ja. En ik steer dadelijk maar jet bij het draaiende rad. En dan kunnen de mensen deze truien winnen. Of een echte Omroep Friesland Kriesmoets. Ja, en in het teken van de vrede en in het mooie eindejaarsgevoel kan eigenlijk nooit missen. Het is altijd prijs. Ja, altijd raak. Ja. Dus of een moets of een kriestrui. Ja. Maar hoe kunnen mensen die winnen? Ja, we binnen live op Facebook. Dus mensen kunnen onder het filmpje reageren van ik wil graag meidwaan. En nou, dan zie je dadelijk een selectie uit. De jury ziet het een selectie uit. En dan wordt die namen opgenomen. En dan gaan we draaien aan het rad en dan winst. Oké, Ja. dus mensen Williamson fantastische kriestrui winnen. Dan kan dat dus. Let dan even een berichtje achter onder Facebook. En op uw ding hieronder. En dan, Ik wil winnen of zo. Zet dat er maar ja, of onder. mij zit er gewoon Ja. even wat leuks van. Vragen. Ben we echt dol op. Dus hij hem leuke vragen. Dan de gasten die hier dadelijk op de bank komen. Want het is in die zij. Je komen de hele tijd al je collega's die dit hier heel druk west binnen met Nijs. De cultuur. Heer net de Vietnam. De meesten van Heer binnen er massaal. Ja. En de online redactie van zelfs ik. Elsenien had zijn hechtepunten van dit hier meenam. Dus er komen al je leuke dingen voorbij. En ja, ik wil een spectaculaire, ik wat minder mooie dingen. Want er is gewoon een hele prutte gebeurd dit hier. Nogmaals, hij je vragen. Zet dat dan even hieronder. Wil je een trui of een moets winnen? Let dat dan ook even weten. Opmerkingen, hartstikke leuk. Maar het is vrede. Hè? Het is crisis, dus we horen die gedachten even in de achterhollen. Ronald, zullen we een trui, man? Hebben we al reacties binnen op de crisistrui? Even zien, Hanny Adema. Ja, ik doe graag mee. Geweldig toch? Nou, misschien winst daar ze niet in, Hanny. Nou, zullen we gewoon even proberen? Ja, ik wil winnen. Ja, zullen we even voor Hanny een draai aan de rad maken? Uit die bank. Ja, ik wel toch? Hoppakee. Hoppakee. Nou, ik neem Sjen. Maar Jet gaat draaien. Nou, dat keer wel wat spectaculair. Ja, even nog een slinger, nog een hoppakee. Wordt het een mus of een trui? Dit is wel spannend. Ik viel me wel een soort van Hans van der Tocht of zo. Nou, wat wordt het voor Hanny? Een moets. Een moets. Hanny wint een moets. Nou, stuur even een pb'tje, even een chatje naar de omroep en dan gaan we het regelen. Hebben we nog hier? Ik bedoel, het zal lekker even om een Ja, ring te zal ik komen. even zien? Zullen we nog eens even? En Petra Nijs van der Zee, ik doe ook mee. Nou Petra, we gaan draaien van die. Komt-ie! Woe! Als je Mickey, dat door het en dat Wat door wordt het. het? Een moets of een kriestrui? Spannend. Ja. Oh. Wat wordt het van Petra? Het wordt een kriestrui, ja. Ja, Nou, Petra de eerste trui Lokwenske, is stuur goed. even in de chat even die maat. Medium of small of zo. Dit maar wit en dan komt de trui die kant op. Nou, dan gaan we nou even om naar je Afke.
Ja, nou, hartstikke leuk. Roelof de Vries, bassist. Doe Verstappers die wat, dat ben ik net van die wens. Nee, maar ik denk maar wel eventjes rustig onder de zijkant zitten. Dat past mij wat beter. Rustig gewoon de Vooral in zijkant. deze trui. Meestal kunnen we even een heel mooi zin naar deze trui, want zo vaak zullen we hem net meer zien. Ik wist helemaal net dat het verplicht weer. Ik denk, Mag ik zeggen in de het is ik microfoon? zo onsympathiek om die trui net onder te lopen. Nee, ik ben net zo van een Christuin. Voest het onsympathiek om geen trui om te loeken? Dankjewel, ik jongen. Ik hè? zeg dat is een mooie krieskleren aan. Ik hier een mooi bloedgroentje aan. Mooi truitje. Ja, maar jongen, dit is een unicum. Zo. Ja. Sport. Ja. Je bent natuurlijk de man van de sport. Je komt overal zo ongeveer. Ja. Dus is elke week bij u Friesland Joert, bij u zo'n tafel zoek ze. Ja. Wat varieert in de sportvraat? Ja, weer toch wel weer een top hier. Het is eigenlijk maar het Frieske sport is het eigenlijk de alroende jeden dat wij leven in luxe. We hebben echt een aantal absolute topsporters. Hen jonken de breedte sport, like als het keertsen, wat fantastisch is wie dit hier maar een heel soort krekers, maar 4 in de finale, maar ik in de hele finale en al die hele mooie spannende partijen. Het scootjesielen, wat het hele seizoen hartstikke spannend West had, zowel de SK's als de IFK's. En zelfs het 4 leppen. Maar we hebben Epke Zonderland, wat fantastisch is natuurlijk, Sven Kramer, Irene Wust, dat echt absolute toppers binnen in die sport, die sport ik absoluut domineren. Daar hebben we bij het shorttrack hebben we nou al een aantal jaren toppers erbij. Maar ja, ik denk niet op het. Een hele goede datter bijvoorbeeld die er nou bij kwam is. Dus het weer een heerlijk hier. Ja, zelfs aan het eind van het hier nog weer. Hè, met Danny, weer spectaculaire momenten. Ja. Daar is 3 fragmenten voor u eruit. Ja. Zijn we naar het eerste fragment en dat is nevens me short track. Ja, was het plotje in? Ja, laten we eerst in de shin. Ja. Oké. Nou, goeie terug. Ja, Twadde. Twee trainen, ja, Twadde. Hoppa, Shinky, klasse. En nog wel winnen. Ja. Oké, klasse. Ahoy, goed gek. Wij willen gek. Let maar op dat Shinky het aan met je kind. Shinky, dit is op, dat is een kat. Dit wat goed hier. Dit doen. Shinky, Steembleeuwen, hier rond het. Dit is hem, Shinky krijgt een kost Steembleeuwen. Hij doet die push en hij duist al. Hij juichen, ahoy juichen. Reforce waar Shinky krijgt, want hij pakt de brandkieter. Oh, Shinky Knecht. Ja. Nou, vertel. Nou ja, net alleen Shinky, ik, Daan Breusma, het te laat en in dit geval Dennis Visser, Fjouw Friesen. Wat dit, het respect van zich, hè. Het ben mooie beelden, het is spectaculair. Het wie vooral van mij persoonlijk vond ik het een heel mooi moment. Ik zie mijn collega Ander Faber in een vol Ahoy, haast zien toe zijn man. Het shorttrack, dat is booming, hè. Dat wordt heel die grutter. Hoe kan dat? Waarom is dat in is dat er? Nou, ik merk wel een beetje om mijn maat om je heen. Het is een beetje uw generatie afke. Waar Ja. dat is? Ja, waar is Zeker. Dat hier dat mooi vinden, omdat het snel is. Het is rap, het is kwad, het is dynamisch. Het is Daar horen we van. Jong, snel en wild. Nou, wij zijn, als het al gauw wat langer wordt, vinden wij het al gauw saai. Ja, dat is onze generatie. Ja. En het lange baarreter is weer van mijn heid en mem, om het zo maar te zeggen. Die vinden dat. ben ik Maar en dat wisselt toch een beetje. Ik vind lange baarreter niet mooi, hè. Maar ik denk dat uw generatie het heel mooi vindt. En dan weer het in Nederland, op het wereldkampioenschap, op het hoogtepunt. Ze moesten het op dat moment zien laten, live op televisie. Die zag miljoenen mensen. En dan lezen ze het op dat moment zien. Ja, wij winnen erbij, de andere en ik. En dat Je is hem haar raast, ja, jongen. maar dat is dan het mooiste opslag van de ander. Hoe je dan ik net een goede commentator van de wijze, dat gaat dan vanzelfs, dan komt het eruit. Ja, dat is heerlijk komt het dan. Ja, dat is echt mooi. Ja. Dan het tweede fragment, Ja. Cambuur. Waarom haar Stefan kiezen? Nou, Cambuur wie ik aan wie in de competitie krijg net promoveert, uitskekelen. Maar in de beker wie het echt een fantastisch seizoen. Het is wel heel spiedig dat ze krijg net de finale halen. Maar ze halen de kwartfinale, het is in Utrecht, penalties. Een fragment maar videoskiers wat dubieus wie. De videoskiers dachten dat van de eerste broekwaard. En daarna kwamen ze in de hele finale. Weer hetzelfde moment, maar die videoskiers erachter. Dat iedereen dacht van oké, AZ scoort, kan dus uitskekelen. Maar het werd weer omdraaid. En toen ik nog eens een keer penalties. En Martijn Barto die op het laatst mist. Het hier van Cambuur het moment was dat ze. Nou ja, zoals in die vrienden Jervin en ik al een keer die in had. Die bekerfinale Harry. Dat maar 10.000 tegelijk naar Ljouwen te gaan. Dat hier briljant was. Maar ja, die wedstrijd in AZ. Dat wie qua commentaar. Maar Geert Fortuyn en collega Arie de Boer. Die twee dat wie ik magisch. Dat ken Laten we alleen even maar zien. Ja, we zullen even. Barto, nee! Oh, Barto! Schitterend schot van Jerzy Hoefdra. Oh nee, het is een doelpunt. Hij jouwt hem net. Nee, hij jouwt hem net. Weghorst. Nee, Lina's. En hij mist. Hij pakt hem. Cambuur mist hem. Ja, dit blijft me heel mijn leven bij en ja, dat is geen pretje.
Ja, en dan dit najaar is het toch met Cambuur ook weer even... Nee, het is een waardeloos seizoen natuurlijk. Maar Dijkhuizen die ontslaan is. En dat seizoen, we hebben het ook in dat ze krijgt uitskekelen, we toch PV in een nijcompetitie. Dan mag ik wat maar zitten. Maar dit seizoen is echt een drama. Als je kan met supporter binnen, dan is het lijden op dit moment. Maar goed, komt al weg. Laatste vraag, hoe Cambuur, kunnen Sipke en Jan het regelen? Jawel, wat soort voordelen zien in de eerste divisie. Als het al gauw weer bij ongeveer de top 8 of 9 is, dan speel je nijcompetitie en is alles weer mogelijk. Dat is het mooie van de eerste divisie. Ja, dus 2018 biedt nog van alles. Ja. Dan het derde fragment. Nou, dit wie echt wel spektakel. Epke Zonderland. Jeumig. Zullen we eerst even zien? Ja. Eerst even naar de oefening van Epke Zonderland. Juster op het WK in Montreal, Canada. Gaat aan en hij komt eerst met de Cassina. Gaat goed door de Kovacs. Hij gaat op één hand. Hoe is het mogelijk? Hij gaat door. Dit is overleven. Dan gaat hij door hoor. Hij gaat nu van alles. De gestrekte Kovacs komt eraan. Het bizarre verhaal is dat hij hingen bloot. Dus daar zie ik een mentale lading aan van nou, wat je... Op dit moment, hè? Hoe kan het dat hij hier nou heen bloot? Dat is toch fysiek hartstikke mogelijk? Fysiek is bijna onmogelijk. Zoveel krachten komen erop. Ik bedoel, nergens om. Maar ik weet niet hoe het mij die zit onder een rekstok. Maar mij in een hoorn zelfs. Ja, maar een pink draaigroen. Nee, sorry. Maar dat wie het magische van dat moment. Dat is hoe kan het nou? En dan is er als toch relatief een leek naar de Sjen. Maar de kennis die zou nou even, dit is zo spectaculair, zo uniek. Dat hij die oefeningen doet, die jouw vluchtelementen is al heel speciaal. Maar dat hij dan nog eens een keer eigenlijk misgriept. En iedereen denkt, ja nou valt hij. Maar dan eigenlijk maar de vingertoppen als het ware toch nog een vasthouden on die rekstok. Ja, dat wie zij is absurd. Dat eigenlijk iets fysiologisch, ik weet niet of het een goed woord is, maar eigenlijk fysiek net iets mogelijk is. Maar dat hij er toch van me kon hellen. En daar toch ik nog eens een keer een zilveren medaille hellen. En eigenlijk doordat diegene die een gouden medaille pakte, ja eigenlijk een hele saaie oefening die je, maar ja, toch alles goed die en toch goud won. Origineel goud won ik. Ja, dat zou heel saai wezen. Nee, maar bewijst, ik snap wat zij, maar bewijst dit nou dat Epke Zonderland echt nog een heel eind trok in? Nou ja, hij komt nou te staan gewoon op een leeftijd natuurlijk. Hij had wel onjong dat hij onder mij Tokio nog trok heeft, de Olympische Spelen. En de Nijsje, dat nou ja, misschien net wat daarna aanwijzen. Dat weet ik net, ik ging gelezen een bal, maar dat bepaalt alleen hij. Nog even een hele korte vraag. 2018, waar verheugt hij het meest op? Waar verheug ik me het meest? De Olympische Spelen natuurlijk. Winterspelen in Pyeongchang. Ja, dat is echt zo moeilijk. Ja. Oh ja, dat is al heel gauw hè. Februari is dan maar al die fysieke toppers op een lange baan en het short trekken. Dat wordt weer magisch soort mocht je dan echt hinnen? Of moeten we nog heel even leven naar de baasje? Zit hij maar te nee, ik ga het zo van wel. Ja. Sorry, misschien. En hij heeft al een warme trui, dus het komt helemaal. Ik ga dat het meer heel soort in ja. En tante, hoe heet de tante van die hekken? Tante Jannie zit in. Tante Jannie. Tante Jannie vindt het een mooie trui. Ja. Dank u wel, Roelof. Dank je wel, alsjeblieft. Ik denk, als je dan toch die kant op gist, dan wordt het ook wel weer stiert van een Kries-trui weggeven spektakel. In deze grote Bjusterbalik, het is als Kries show. Ja, zeker. De volgende werf waar we draaien is Ellie Breusma Post. Dus we jou weer even een slinger. Is dat de tante van Daan Breusma? Spannend. Een trui. Yes. Nou Ellie, stuur even een PM voor die maat en dan komt het naar die ta. De volgende is Petronella Anna. Wat doen we er? Oh. Moet ze. En was ze nou echt binnen? Reageer dan even onder de live video. En misschien wist je wel zo'n trui of een moet ze. En dan gaan we weer naar Afke. Ja, maar hebben we de microfoon deze kant op. Want Bimi op de bank onsko Tite Science, collega van de Nijs-redactie. Ja, en presentatrice. Hoi. Ja. Wat verrier we het van die op een Nijs-redactie? Nou, doet mijn vregen waard om hier aan mij te doen. En ik nooit dacht wat voor hier het qua Nijs-best had, of is nog. Dacht ik direct aan al die geweldsincidenten die we gewoon hebben, heel vaak een dierlijk slachtoffer.
Het is in deze setting misschien net zo leuk om moeten praten, maar ja, het is Dit wie wel wat echt gebeurt, het hè. nice, ja. Want we Ja. zijn heel vaak best wel weer opschrikt op de redactie dat er dan weer wat weer. Ja, het maakt het natuurlijk een nice. Het is heel nuver. Het maakt het een nice dat je wilt dat reuring en er gebeurt Ja. van alles op een redactie. Ja. Maar er zijn gewoon zoveel zaken die u dwaande houden, hè? Ja, als we ze optellen, hè, de dierlijke slachtoffers komen we op het 10. En dat is voor Friesland zelfs wel heel uitzonderlijk in I en Ier. Hè. Dat is Ja. een heel soort. We hebben een normaal IRC's, maar dan bent er misschien 1 of 2 en liever helemaal net in. Maar dit hier wint gewoon echt. Elke keer dat er weer wat gebeurde, zijn we van, hé, alweer? Dat ging me terug. En verleden weekend nog. Is net. Ja. Ja, precies. En dan natuurlijk nog de vermissing van Raymond hier in de stad. Die eerste fragment, dat had te krijgen mij die geweldsincidenten? Dat hebben we er even nu te helpen, begreep ik. Dus, Oh, oké. Nou, dat is echt maar goed in deze feestelijke setting. Ja. Wat is het eerste fragment wat we dan zien ginnen? Ik zie even naar de collega's. dat zal... Zeert van zeggen. Toch, nee. Zeert van zeggen. Dat moet het zijn. Dokkum. Dokkum. We beginnen naar Dokkum. Begin uit Dokkum. Nou, Beginnen. sure, dat is wat recenter. Dokkum, dat wie in het begin van het jaar van hartstikke leuk. Daar komt Sinterklaas aan, de landelijke intocht. Nou, gewoon juich op een redactie. Maar het roen al een beetje anders, hè? Het waard op een hele andere manier eigenlijk een beetje het epicentrum van heel Nederland. Want ja, Sinterklaas kwam daar wel aan, maar mensen die protesteren woonden zien het fenomeen Zwarte Piet, die waren het zin houden. Die woonden demonstreren, maar dat mocht niet. Zullen we even zien? Maar net Eltsenien is blied met de traditie uit. Amsterdam en Rotterdam winnen bussen met demonstranten onderwijs naar Dokkum om te protesteren tegen Zwarte Piet. En nu willen zij ervoor zorgen dat wij niet onze dingen demo kunnen houden. En dan geven ze die mensen gelijk. Weet je wat dat betekent? En dan wordt democratie gewoon de nek omgedraaid. Wij vinden dat Zwarte Piet hoort bij ons land, onze cultuur. Het is een traditie. En ja, als er een klein groepje mensen denkt van we willen niet dat ze hier komen, dan ja, hebben die pech, houden wij hun tegen. Ja, zo werkt het zo. Wie je dit iets west van tevoren ik al benauwd van wie is dat het gebeuren zo? Nou, benauwd is wat een groot woord, denk ik. Maar je verwacht het wel. Hè? Maar ja, het rare is, dat, ja, de verwachten ze het wel. Maar het is zo'n apart idee dat een bannenfeest eigenlijk kaapt wordt door grote meesken. Dat zo eigenlijk aan het wezen had. En dat is wel wat gebeurd is. Dat vond ik wel heel opmerkelijk. Ja. Ja. Dan naar het positieve, want Dokkum had wel even goed in de picture staan. Ja. Dat wie wel heel mooi, toch? Ja, dat was fantastisch. Want ja, heel wel wezen. Sinterklaas kwam er aan en we hadden al je schenk in op een landelijke televisie hoe het Dokkum zelf in de picture set had. Dat was geweldig zelfs. En daar ging het eigenlijk om. Hè? Ja. Nou, wie er nog een paar evenementen dit hier, of tenminste een heel groot evenement ek in Friesland. Daar hebben we u zelf nevens me echt heel wat mee in de picture Nou, zet. ja. Vooral een dame. Ja. Zullen we eerst even zien? Laten we maar even zien. Laten Ja. we even zien. Nog goed, draaien mannen. En dan is Ljouw het culturele haardstad van Europa. Hier spelen in honderden theaters, toch het hele loon en mijn grote namen. Maar toch bleur hier Friesland altijd een heel trouw. Ries Gratema, de laatste tijd gaat al meer mijn seizoens en juster is hij verstoorn. De nacht is voorbij, de zin is vrij om heen te gaan. Dit is zo'n ongelooflijke ervaring. Als we de tijd, de mond is te mij om stil te staan. Ja, voordat we hier verder op praten, gaan hij hem thuis nog vragen. Stel ze, hè, want we zitten hier op mijn kanaal. Alle vragen ben welkom hoe dit hier en hoe huis en hoe leuke dingen. Wie hou al wel een antwoord op ongeveer. Ja, Elske. Ja, dat was echt heel bijzonder. Hè? Hoe het ik al begon, maar direct het eerste noemen dat zij jongen mocht dat een Fries feestje weer. En dat, ja, dat zie je het een beetje ziet het rond te komen, want we hebben zelfs stiekem jongen bij de repetities en zo. En toen waat het al een beetje groeten van als jongen Fries feestje, dus dat weer heel mooi. Maar wat ik vooral heel mooi vond, Jonk en Elske wie hoe Ljouw het in beeld bracht waard. Want ja, we kennen Ljouw het al, ja. En als het dan in eigen stad, want zo neem ik het dan in dit verband al maar een beetje just hoe mooi dat op de televisie te zien, ja, dan is het allemaal een beetje groot. Ik hou wel eens het idee dat mensen helemaal net zien in de gaten hebben hoe mooi Ljouw het eigenlijk is. En hoeveel mooie plakjes. Ja. Dus dat hebben we nog zien litkin. Ja. En Elske, ja, haar carrière had toch echt wel weer een vluchtnaam. Tenminste, dat idee. Ja. Die zeggen nou van de week alweer in het programma van Gordon. Ja. Die Gordon die trouwen zo en toch net trouwen gingen. Ja. En dan mocht ze echt weer jongen. Ja,
daar steert het toch wel lekker op de kaart. Zeker, ja. Binnen van die nog dingen in 2018 was het heel bot naar Utjost? Nou ja, culturele haatstad. Als we toch over de cultuur werden we trouwens oranje in Verlenheim. De man die ik heb jongen, Ries Gratema. Die maar we daarbij missen. Komt hier, want hij hier vast. Van hem jaren leden hier zit er nog vast. Ja, culturele haatstad begint. En daar verwacht ik toch een hele hoop van. Prottereuring, we zullen er een soort verschil litten zelfs, van jaren litten. Ja, nog even waarom naar Ries Gratema. Ik vond het echt heel mooi om te zien dat eigenlijk heel Nederland daar wel even aandacht voor hier. Ja, dat had zij het heel soort hoe zo'n man, hè? Ja, want we denken altijd wel van hij is van nu, maar hij had wel meer die als een in Friesland hemzelf op elkaar zetten. Ja. Nou, hartstikke mooi. Dank u wel. Alsjeblieft. En op naar hier. Zeker. Dan mijn de microfoon die kant weer even op, want ja, het is het wijand van Kriestruien. Ja, het is weer van prijzen. Nou, je reageren man machtig, dat is hartstikke mooi. Je kan gewoon reageren, ik wil winnen. Wat winst dan winst of zo'n mooie moedse, hè. Met het omroep logo, waar wil dat nou net? Of een echte Kriestrui, een rode of een blauwe die ik gewoon heb. Hartstikke leuk. Dost hem dan ook Ronald, dat hij een dientrui wil? Nee, ga even na. Ik heb het een beetje kort af vandaag, dus ik hoor hem even zo. We gaan draaien voor Sharina Sikkers. Nou, Sharina, opletten, daar komt hij. Een moeds of een Kriestrui? Nou, wat zullen we doen? Het liek het een moedse of het is toch een trui, ja. Een trui voor Sharina. Nou, stuur eens even een privéberichtje in de Facebookchat van de Omroep. Even die maat erbij en dan sturen we hem daar. De volgende is Wietse Postma. Nou, Wietse, opletten. Ik vaar even een draai onderraad. En wat wordt het? Het wordt... ja, een trui. Ik vaardij Wietse een trui. Ik vaardij even een berichtje in de Facebook-chat van Omroep. Even die maat en dan sturen we hem daar. Wil ik in winnen? Even hieronder reageren. Maar ik wil winnen en dan draaien we Azen misschien wel vaardij. Nou, dan zag ik... jongen, een bank vol vrouwen op de bank. Nou... Ja, hoe is die microfoon ja, maar? nou. Ja, die vallen we heen, jongens. Komt u maar, alsjeblieft. Dank ja, want Bimi op de bank. Niks, hè? Nee, hallo. Zo. Hoe denk je dat we hier ook komen? Ja, gaan we heel hard van werk. Toch, Karen? Ja, wij trainen nu helemaal surfen, hè? Oh man. Zo, de hele heerredactie denk ik ongeveer. En er binnen zelfs... De vrouw. Nou, maar vrouw, die is wel sterk, toch? Bij hem op een redactie. Ja, dit is voor een part is het bureauredactie. Maar ik makkers. En we hebben wat nog is het verschil? Afke, je naast mij en ik, Maria en dan ik nog Marije Kleinstra, die het er nou net is, want die hier oorendrukte opsnijden. Belangrijker dan wie? Ja, dat is spietig. Sorry Marije. Maar wij betinken... die maakt je te vreugde. Maar wij betinken sinds maar de onderwerpen. Of we krijgen tips, we bellen erachteraan en wij betinken wat. En dan sturen we mij dat leuke verhaal. Sturen wij ons makkers, waarvan Maria ik weer een makker is. Aukje ik weer. En dan binnen er nou nog 2 makkers. Dat binnen een man in het heerteam. En die binnen nou wat voor u aan het draaien. Op dit moment. Draaien. Ja. Het draaien op haat. Okay. Maar kist één dingetje vertellen? Wat ben zo'n dwan, joh? Wat is zo'n dwan? Ja, oké, want ik ben correct even draaien dagen. Ja, precies. Ja. Nou, ik weet hier een hele leuke reportage van Midje is bij de opnames van een videoclip van het duo Ben en Ruud. Oh! Ben en Ruud, wie kent ze niet? Die ben op het stuit in Stiens en Sint-Anne om het opnames en maken zien. En wij zijn erbij vanzelf. Hartstikke leuk. En Timo Brinkman is van een beetje bij een heel bijzonder Christconcert. Dat is een koor van mensen die het Alzheimer hebben. En die zongen stikkers 4 of 5 hele mooie bekende versjes voor hun. Maakt ze een prachtige repel van. En die sturen weer vlak van Christus. Dus hele mooie dingen. Dat zijn alvast leuke teasers van wat er al nog komen gaat. Even zien, want... eigenlijk, we hoeven er net heel lang... Ja, we moeten er wel lang op praten, maar ik maar eigenlijk vooral even zien. Zullen we dat eerst nou even doen? Mooi, Nou, op een gegeven ogenblik kwam ik met poppen thuis. Dus zei mijn dochter, wat heb jou nou? Wil je weer kind? Ik zei, ja, daar ben ik altijd naar blijven. Nou ja, zo ben die poppen ontstaan. Pas geet van dun.
Ja, die is bij de studio. Ja. Maar het komt vast op televisie. Ja, het komt na je weekend hier. Oké. Oh, hey, zei je niet van het kijk ik elke keer. Eerst nog maar even wat eten in de builen gaan, want... Dus bij deze een sollicitatie aan alle vrouwen. Wil je een goede man, kom je naar mij. Jappio. Hi jongen. Hey. De enige, echte Jasper 366. Hoe spuitjes, hè? Ja, lekker verder. Nou, zo doen we dat dan. Nou, dan kan die de pyjama straks aan in de bed. Ja, ja, dat zeg ik ook wel eens, ja. En ik heb er even voor wij, want ik zin. Wat hij raar opknapt. Ja, jongen, zeg die zitten. Je kwam Frammenske. En ja, heel leuk denk je, hè. Zo is de zaal opgeroepen, maar ja, dat maak ik weer net van zaal, want je hier alweer man, maar... Eentje voor het geld, eentje voor de schoonmaak, eentje voor de inhoudelijke en de uitgaande lichaamsdelen. Nou, dan heb je toch alles? Maar ik heb er nu 2 hoor, dus ik moet even bijvullen weer. Ja, deze die mag ik weer klaar. Maar hier ben ik de laatste keer hier wat niet met de dronkene grond mee thuis gaan. Albert. Nee, dat was een handbal, dus dat was duidelijk een handbal, die heet gewoon een rode kaart voor haar. Meeuwis pakt het kampioenschap hier. Meeuwis, ja, maar 28. Hé, ik bedoel, dan zei ik wil even op stap in de stad, dan smist die fiets hier in de dal en ik komt dan tegen aan. Er woont hier met rijden. Met een baal rommel eraan en die tegenover verraderige dingen daar. Daar komen ze net op weer uit. Maar nou heb ik een hulp gehad. Ja. En ja, die zei ik en zeuren. Nou, ik ken hier nergens bij. Het is hier veel te vol. Ik zei, dan moet ik gewoon naar huis gaan. Ja. Dat toch? Ja. Zo, dan zit ik zo mooi. Zo in die BM zo. En ik ook nog wel een hele medje zo zetten, weet je wel. Nou, hij weet dan weer in de kampioenschap. Maar je hebt nog 2 vriendinnen, maar je zoon er eigenlijk 3 hebben. Ik moet nog eentje aan mijn harem toevoegen. Ik voel die heel best. Ja, nou, dankjewel. Doe ik. Ja, Maria, ik ga nu correct uit betrouwbare bronnen. Ja, dat is toe van de tranentrekkers en van de bestenbest. Doe eens de reportage maken hoe Jasper, het hinder. Ja, dat klopt. Hey, in het begin van het jaar hebben we natuurlijk altijd de Hiensterdagen, maar de keuring van het Frieske hinder. En ik eigenlijk zet hier ik altijd wel redelijk stevig op in. Omdat wij weten dat loopt heel soort joggers. En ik nog eens soort joggers uit Boeteloon. Dan hebben we niet een keer ik op Facebook staat. En Jasper is het hinder wat dat rekt het meest kan. Rekken het die ek? Ja, ik vond het Waar heel... zit dat hem in? Nou, ik ben vroeger wel een hinderfamke. Dat die trouwens op IJslandse ponies, hè. Dus wie wil toch als Frieske hinder. Maar ja, dus ik vind dat wel mooi. En dan zie ik altijd in die Uze verhaal zie je altijd natuurlijk wel nooit persoonlijke. Dus bij Heer gaat het dan net om de grote overwinningen. Maar Jasper is gewoon een hinder wat heel erg oorspreekt. En wat mensen op de banken krijgt zodra Jasper in een ring komt. En is ik het 4 het oudste hinder dot nog heel tijd mij, dus dat is ook al heel bijzonder. En toen hebben we van tevoren Jasper opgezocht, dat vond ik eigenlijk het mooiste, gewoon bij hem thuis, in een bak, bij de familie. Die eigen, Jasper, jij hebben we spreken helemaal bij het huishouden. Is dit nog krijg net binnen? Ja, nou, hij zit correct nog in een bak, maar hij zou zo aan de keukentafel zitten kennen. Ja. Dus, en we hebben toen de hele dag volgd. Ik vanuit die familie van hoe zij Sabbeluts, maar hebben heel bijzonder. Dat wie bij. Nou, wij hingen allebei training 9. Nee, ja, dat is, dat zit er net in het item, maar dat wie wel, heel bijzonder. En ze komen er weer aan, hè? Wist er dan weer bij? Ja, wij zetten wij grut in op een Heersterdagen. Goed om te weten. Ja. Nou, kinderen dus naar je mailen.
@omroepfriesland.nl of let een berichtje, als je toch bezig bent op Facebook, let het dan even achter je mooie onderwerpen. Maar Aukje, doe eerst gewoon Sabbel de Diek op om mooie figuren in te komen. Ja, dat is het leukste wat er is. Gewoon op een struin. En dan komt er echt machtige meestentje in. En ik vind het altijd super. Meestal heb ik altijd een verhaal. Iedereen heeft een mooi verhaal. Soms maak ik even een tof vreemdje, maar ik hoop ik altijd dat de meesten het leuk vinden dat ze mij zien komen. Dat hoop ik altijd wel. Ja. Maar dat vinden de meesten, dacht ik wel. Ja, echt. Ja. Heus. Ja. Wat we correct zeggen, dat wil weer een heel speciale man natuurlijk. Dat komt haast want die man, dat is dus in die stoelvoens. Die man met zijn vrouwen. Ja, ik zie hem daarom in. Maar als je een hoen, ik denk, oh, dat lijkt me een bijzondere man. Hij rond hem als je een foto stelt, zo op zijn buik en zo rond hij daarom. Ik denk, nou, maar eens even jaren wat het is. En hij begon direct over de leven, over zijn vrouw. Ja, nee, nou, hoe kent dat? Dat meesten die dat dan zou vertellen? Weet ik niet. Weet ik niet. Is een magneet. Ja. Die lukt zo aan. Ja, de man of de verhaal? Ja, of beide. Nee? Ik hou me stil. Ja. Nee, ik vind het gewoon machtig. Ik denk dat dat het is. En ik vind het gewoon leuk om aan meesten te praten. En te jaren werd ze met wanden binnen. En waarom had je doggen wat je doggen? En op welk moment hast u dan in de gaten van, oh, maar wacht, nou komt er wat? Oeh, ja, dat is bij iedereen anders. Bij deze man, ja, weet natuurlijk vrij snel. Als er in je site van ik heb 3 vrouwen, denk ik, ik heb net 3 man. Dat is maar. Nou ja, ik heb wel 3, maar dat ik zit even te tellen. Ja, dat is een man en 2 jongens. Dat hoort deze man. Ja, nou hullen we zien. Maar deze man die zag nog een tredde en daar stieg toe met die blonde lokken. Ja, dus hij zei van, wat zou dat net worden? En ik weer direct van, nee! Ja, hier wordt hij er echt wel bij had, toch? Ja, nee, ik weet niet hoe serieus dat er is. Nou, als huisarts het toch? Ja, hij zag nog niet die het huishouden waren. No? Hij wil in voor de seks en hier voor het mooie, voor het gesprek en dan hier voor het huishouden. Maar hij wil ook maar alle 3 seks. Maar die van het huishouden wie er op het moment hier er even net. Nee, dus die en dat weer dan een mooie taak voor die. Best een beetje goed in het huishouden? Ik vond het echt een enorm compliment, maar ik denk deze keer niet. Nee, deze Steven nog niet. Nu even niet. Nee. En nou, ik wil wel even vertellen, wie had ik Gerrit Scootjeszien die in die keer? Ja. Die echt toch wel even een hechte punt of net. Dat die IFK's, ik vind het machtig. Ja, dat is een mooie ploeg. Meestal weet je dan weer instappen, mooi is een week. Ja, prachtig man. En het is correct zoals mijn Jasper is. Het is zulke mooie beelden. Was mijn Jasper heeft mooi die lange maan en dat gracieuze stappen van zijn hinder en zo. En dat heeft mooi die scooteren. Ik zei hoe dat door dat water gaat. Ja. En hoe die man de wanden binnen. Nou, prachtig. En vooral die stoere chicks. Ja, machtig. Nee, vind ik echt geweldig. Dat is een super weekend. Dat is een top weekend van dier. Het is allemaal multifunctionele meesken hier, allemaal leuke dingen en takken hier weer allemaal nieuwe heermomenten, toch? Ja. Allemaal nieuwe reportages. Heb je nog wat? @omroepfriesland.nl. Tips altijd welkom. Tegen dank. Okay. En een mooi naar hier. Nou mij, ja, weet je we naar de rat, Aukje, want ik ja. Even zien wat we voor het Jan kennen. Ja, Ronald en ik hebben het er even nog horen en het is wel tijd voor Trijenprijzen deze keer. En we beginnen voor Jannie Vaartjes Homans. Dus nou ja, wat zou het worden? Een trui of een moed? Een moedse voor Jannie. En de volgende we hebben verdraaien is Tjeerd Visser. Een moedse of een trui. Ik vermoed een moedse. En het is een moedse. En dan doen we dus nog Ian, Robert Terpstra. En ik voor Robert wordt het een moedse. En wil jou ook nou een trui winnen of een moedse? Reageer dan even hieronder en misschien winst jou ook wel zo'n mooie trui of moedse. Volgens mij is het tijd voor politiek, of net af? Ja, lijkt me een heel goed plan, want op het gebied van politiek gebeurde er echt een soort. Daarom Bimmy op de bank, Erik Enema. Ik heb echt het idee dat heel Friesland aan de televisie kluistert zit dat politbureau ervoor is. Want er komt een heel soort nijs uit, er komen een heel soort interessante dingen uit. Ja.
Doe best een bleed man, denk ik, of net? Ik vind het fantastisch dat we in september het tweede seizoen van het politbureau beginnen mochten. En we hebben natuurlijk een geweldig interessant politiek jaar gehad. Maar de landelijke verkiezingen in maart. Het Gutter-Listloekersdebat in Greens dat we maar de 3 noordelijke omroepen daarvoor die hebben. De verkiezingen natuurlijk die voor een aantal partijen dramatisch uitpak binnen, vooral de Partij van de Arbeid. En die hebben haar revancheerd in november bij de werindelingsverkiezingen die weer in Friesland hier. Daar heb ik nog wel een speciaal programma om heen te maken hebben. Dus het was natuurlijk een fantastisch hier, maar een hele lange formatie ik nog eens een keer. Dus het is voor de politiek weer fantastisch. Want die werindelingsverkiezingen, wat zeggen ze die al echt dan wat? Hoe het Takamier ging met de gemeenteraadsverkiezingen? Nou, in maart krijgen we weer een keer verkiezingen. En in november trouwens Takamier nog weer een keer verkiezingen. Voor die gemeenten die daar nog eens een keer werindelen moeten. Het is heel moeilijk te voorspellen, omdat ik juist, en dat weer wel opmerkelijk bij de verkiezingen in november, kreeg een totaal oor beeld als wat we in maart doen hebben. In maart hebben de meesten het landelijk stemt, maar in november hebben de meesten echt lokaal stemt. En heel soort PvdA-kiezers die in maart haar van de partij al wend hier, het toen kennelijk dacht van ja, we hebben nou een strafjong, ik maar zeggen. Dit hoort in november net weer. En daarom juist dus in Zuidwest-Friesland bijvoorbeeld, maar ik in Ljouwert, dat de partijen eigenlijk gelijk, een beetje verlen, een beetje woon hebben. En dat het totaal geen afspiegeling weer van wat hem in maart met de Partij van de Arbeid verdien heeft. En dat maakt het politiek ook zo leuk. Ja, dat onvoorspelbaar. Onvoorspelbaar zullen we naar het eerste fragment, want formatie, Carola, waar is het hier rond tafel echt? Ja, de minister van Landbouw, eigenlijk de minister die het voor Friesland het allerbelangrijkste is, kan zeggen. Omdat je er natuurlijk nog een hoop agrarische bedrijvigheid is. Een heftige post vind ik altijd. Ja. De safvolle wat je er leren maten eerst en wieten maten. Ja, nou is Carola Schout natuurlijk het voordeel dat ze een boerendochter is. Ze heeft zelf een bedrijf ik nog, hoewel ze er geen tijd meer voor heeft natuurlijk. Ze kent de materie heel goed. Ze heeft een hoop affiniteit met het boerenbedrijf. Maar wat boeren natuurlijk altijd zien onrennen is de gigantische regeljouwing. Is het net Haags, dan is het wel Brussels, werd zo'n voldwaanmatten. En dat veroordeelt ik nog wel eens een keer in de zaffeltijd. Dus toen we Carola Schouten in de studio hier in het politbureau in oktober, meen ik, toen hebben we haar die vraag over die regeljouwing, ik vaal aan. Wat vindt ze daar nou van? Wat was er rondwaan? Nou, laten we eens even zien. Nou, ik zie ook wel dat er heel veel regels zijn. Ik denk dat we daar ook gewoon in de toekomst gewoon goed naar moeten kijken hoe we dat ook slimmer kunnen doen. Dat kunnen minder worden? Nou, ik wil in ieder geval proberen om het minder te maken. Dat vind ik wel een ambitie. Omdat er ook echt ik zie ook de administraties die soms bijgehouden moeten worden. Ja, je bent al bijna heel erg een tijd bezig om dat allemaal op orde te krijgen, zonder dat je dan zelf echt aan je bedrijfsvoering hebt gewerkt. Ze weet het wel, hè? Ze weet wel hoe ze het hebben. Ja. Ja, en het is natuurlijk een minister, een vakminister, kan je zeggen. Ze zit natuurlijk heel goed in de materie. De ChristenUnie, de partij waar ze van is, de liedste partij van de vrouw die het maaidog in dit kabinet, ik wil het affiniteit met de boerenlaag, ik dan maar zeggen. En dat heeft ze zelf vanuit haar eigen achtergrond. Dus ja, en tegelijk mij, ik zei, zijn minister is nog maar, op het moment dat we haar in het programma hier, nog maar 4 weken minister. Dus je moet je een beetje op een vlakte houden. Ik ken het al de wildste uitspraken van. Wat wij natuurlijk, Andries Bakker en ik altijd wel bezieken. Maar het weer een aangenaam gesprek. Het weer een leuke gast om te hebben in zo'n programma. Ja. Voordat we verder gaan, ga je vragen hoe je kennen. Maar hier zit je nou, dus het ken alle keer. Zet ze er dan even onder en dan is er nou alle tijd om ze te beantwoorden. Dan het tweede fragment, Harry van der Molen. Ja, Harry van der Molen. Wethouder natuurlijk in Ljouwert. Zijn partij had het goed dingen, maar de verkiezingen ben ik in het kabinetkamer natuurlijk. Hij is hier vrij heeg op een lijst voor de verkiezingen in maart. En uiteindelijk, en het wie eigenlijk in verrassing, is hij in de Tweede Kamerkamer. Een ras-echte volksvertegenwoordiger. Hij wie eigenlijk bij geboorte weer al volksvertegenwoordiger kerst haast voor zezen. Wat maakt het in een echt zo'n volksvertegenwoordiger? Actief, vinger op de pols als het gaat om maatschappelijke tendensen en maatschappelijke ontwikkelingen. En iemand die gewoon heel actief wezen wil. Het best een zwiere portefeuille kregen van zijn fractie van het CDA in de Tweede Kamer. Het onderwijs bijvoorbeeld, het media. Dus voor u is het nog eens een keer heel belangrijk. En hij is heel toegankelijk. Dat mag ik wijzen als parlementariër. En dat maakt het voor u ziek leuk om samen in het programma te hebben. En dat levert wel een leuk verhaal op. Want het regeerakkoord die krijgt sletten, die krijgt gepubliceerd. En hij heeft vanuit zijn eigen achtergrond, vanuit zijn eigen CDA-achtergrond. Ik wil dingen dat hij op zit, niet hij belangrijk vindt.
Maar het sluiten van een regeerakkoord is altijd geven en nemen. Ze zijn natuurlijk tegelijk maar D66 ongeveer lieke grut, maar de VVD had het vooral voor het zezen. Dus doet we hem vregen in het politbureau wat vindt van het regeerakkoord. Toen koerde net zezen, en dat vind ik wel weer mooi, dat het me alles in is weer. En dat zei er in dit fragment. Laten we maar even. Maar het akkoord wat er nou luidt, steen je achter alle punten of haast alle punten? Nou, mijn handtekening zit eronder figuurlijk zien, hè? Want Siebrand en de fractie is Pieter, akkoordgang. Ja, de fractie is akkoordgang. Maar er staan wel zaken in waarvan ik denk, ja, dat hier ik zelf net betocht. Hokker. Nou, bijvoorbeeld de proef om de achterdoor van een koffieshop te legaliseren. Een aantal proeven te doen om dan van Oerhietswegen dan wieten te verbouwen. Ja, dat hebben we als CDA zeker net betocht. Ja, wat mij je dan? Had je het net helemaal, net overal maar hier binnen zitten twee van die knapens in hoor je? Ja, we pakken ze wel om. En dat is een beetje de formule van het politbureau. En dat vind ik leuk om te doen. De gasten komen maar niks bij. En dat hield ik voor Harry. Maar dat is het leuke, Harry van der Molen. En dat is juist bij meer, zeker jongere politici, die begrijpen precies hoe een interview werkt. En die snappen ik wel, dat mijn flauwe praatjes komt net bij. En zeker net in het politbureau. Tenminste, dat beziek je bij elke man. Die. Ja, leuk? Hartstikke leuk. Ja, echt en leuk. Wat is dan het allerdreigste? Is het wel eens dat je aan tafel zit en dat is bij de eerste vraag al denkt, dit wordt niet. Jawel, die ben er wel. En dat mag die wel op jezelf beloeken. Dan heeft het net goed taret. Maar soms is een gast onwijzig en die heeft een verhaal en die bloot op dat verhaal zitten. En die liet hem, of haar, ik neem je naam. Nou, voor Facebook ken het misschien wel. Dat is hier de burgemeester van Zuidwest-Friesland, Hajo Apotheker. En die hier een verhaal wat hij absoluut waarwoordde. Wie hier krijgt een partijcongres West het weekend ervoor. En hij woer, de deelname van D66 in het kabinet verdienen hier. En dat wie genoeg op andere dingen, want ze hebben natuurlijk een aantal zaken, hebben ze gewoon, waarjong kersezen, referendum bijvoorbeeld. Daar hebben we bot op bevraagd, maar hij hier Sassi verhaal en hij liet hem net onderbreken. En daarmee krijgt dus wat een hermetisch interview, om samen te zeggen. Hij wil eigenlijk zijn verhaal uitdraaien en dat wiert. Dus er ontstiert geen interactie. En dat is lastig. Dat en waar had die strijd toen won? Nou, we winnen altijd met Biden, hè? Dus we winnen altijd. Oh, ja, precies. Hoop ik. Nou, dan neem dus dat correct al even, de P van de A. Dan komen we uit op Lutz Jacobi. Ja. Zullen we eerst even zien? Limmerdown. Dan is de vraag natuurlijk wat landelijk nog in de Volkskrant zijn worden is. Dit is het Lutz-effect. Ja, nou, iedereen vindt er wat van. Maar is het Lutz-effect? Nou, ik denk dat het een effect is van een goede campagne voeren, heel zichtbaar best. Dat winnen alle partijen. Ja, maar ik denk dat die weer wel wat zichtbaarder horen. Ik op internet ben wie allemachtig zichtbaar. In elk dorp. Het Lutz-effect. Ja. Ja. Nou ja, ze beren dat wel natuurlijk. Ze zeiden natuurlijk, we hebben maar de Partij van de Arbeid, de oude fjouwer hier in Ljouwert, goede zaken die een soort varno krijgen. We doen het met machinaal. We doen het machinaal en het is, er is ik al wat voor de season. De Partij van de Arbeid heeft wel maar de orde collegepartijen hebben wel goede dingen. Maar goed, je kan je natuurlijk altijd afvragen, en dat is ook de vraag die we vaak op de Partij van de Arbeid net alleen gewoon lust voorlijn hebben. Is het goed voor een stad, voor een gemeente, als een partij zo'n 1944 onafgebroken in het college zitten heeft? En dat is, het antwoord is dus ja, blijkbaar, want de Ljouters hebben we verkeersen en de kiezer heeft natuurlijk altijd gelijk. Het Lutz-effect, ik denk dat dat wel mooi speelt. Het Lutz is natuurlijk, wat Harry van der Molen, een goede parlementariër, is wie Lutz staat ik, tagonkelijk, vinger op de pols. Dus dat het absoluut maar spelen. Maar ik denk wat ik maar spelen het is de goede credits die de Partij van de Arbeid in Ljouwert heeft. En het feit dat een heel soort mensen dachten, samal had de uitstraffing in maat landelijk weg voor de Partij West het. Samal hoe we net weer. Dus ik denk dat die factoren allemaal spelen hebben. En het te laat hebben dat de Partij van de Arbeid eigenlijk nog altijd 4 jaar de grootste partij in Ljouwert is. Dan ben ik eigenlijk ook wel heel benieuwd naar die 2018. Waar is juist het meest nu uit? En dat toch de gemeente die iets verkiezen? Of was nog een leuke gast? We hebben altijd leuke gasten. Maar nee, die verkiezingen, daar hebben we natuurlijk wel zin in. In maart komt er een aantal gemeenten dat kiezen weer mij Smellingelaan onder oren. Dat is, ik ben benieuwd dat de PVV mij, die zoer mij in een aantal gemeenten in Friesland. Welke dat precies worden, dat weten we nog net. De screening. En we weten al hoe belangrijk dat is. Het akkefietsie in Rotterdam, maar de listloeker. De screening van die kandidaten is natuurlijk heel erg belangrijk. En vervolgens is het natuurlijk voor u heel nieuwsgierig om te zien wat die PVV uiteindelijk dwaansel in de gemeente dat ze maar dogen.
En hebben we nog in november nog een keppeltje gemeente die ik nog eens een keer verkiezingen hebben. Ja. Ja, je bent aardig bezig gewoon. Hartstikke leuk, ja, hartstikke leuk. Dan hebben we nog een prangende joggersvraag Ja, voor die. die gaat echt hoe politiek, Dit is denk echt ik. heel wichtig, Ja. maar echt. Ik ben blij dat Noorden het waren te vregen, want door ik was dacht het ik net. doe het net. Nee. Waar is die Budblun? In de Goorstien. Oh echt? Ja, zo makkelijk is het. En die komt misschien ook wel weer eens een keer waarom. Want meestal gaat nou echt heel graag wel eens een briefkaart opsturen naar Omroep Friesland. Een briefkaart. Een briefkaart, ja, niks nijmatige Facebook toestand. Gewoon een briefkaart. En dan zien we Sam wat we er aan kennen. En die trui die stond hartstikke mooi, Joert. Of, Ik moest hem hebben Romjaan naar de team. Ja, dat is toch een En ik ben heel dankbaar hè, dat ik hem toch Romjaan maai. Tegen dank. Graag. En hier is dus te winnen. Deze trui die Erik kennen, maar nog even Romjaan maat. Bij Ronald, was toen misschien die microfoon naar hier roekt er nog lekker, Erik? Hij is wat zwitterig. Oh, hij is wel wat zwitterig. Lekker, Erik. Ja, de laatste ronde alweer van het draaiend rad. Waar we weer 3 kandidaten nu keer nu de reacties. De eerste is Wiebe Wielstra. Nou Wiebe, dit is voor jou. Het wordt een moets of een trui. En we zullen het rad stopje. Dat wordt op een... Het liek het een moets, of wordt het toch een trui? Het wordt een moets. Ja, Wiebe, Lokweenske mij die prijs. De tweede kandidaat is een spieken Boukje Draaier Piersma. Deze is Vadij. Nou, waar zal die opkomen? Op een moetse. Boukje Lokweenske. Nou, de derde en de laatste van deze show. Ja, er komt er spietig nog een eind on. Dat is Jevenie Kasperink. Nou, zullen we eens even extra lang draaien, hè? Een stukje spanning opbouwen, kun je geen kwaad. Gelukkig, ja, ho! Oh, dat wie bijna weer moet, maar het is een trui. Alle winnaars sturen eens eventjes een privéberichtje in de Facebookchat van de Omroep. En haast net woen, dan kist op de website omroepfriesland.nl/trui kist alsnog 1 winnen. Ja, nou, dat wie hem dan. En dan moet ik ons komen bij die af. Ja, kom maar lekker die man. En Lars zit er ook. Het zit je zo noffelijk hier van dat viewer. Ja, dat is lekker warm, hè? Ja, want Jim bent onze online redactie. En Jim bedenkt echt de meest geweldige dingen volgens mij. De meesten. Ik kreeg best een heel soort reacties, hè? Ja, wij hebben een mooie samengevoegd brein waaruit allerlei creatieve dingen komen, toch? Of, Nou ja, daar komt het woord op Delft. En niks beters te doen dan gaan we stier toe. En ik heb soms nog het leuks meidje. En dus dan zit hij hem zo bij elkaar en dan? Maar er eerst dan een krat bier in? Of, Nee, dat valt wel mee. Heel vaak wordt er iets doms zijn en dan denken wij, ho, daar kennen we wat mee. Wacht, ho. Even voor de duidelijkheid. Heel vaak wordt er iets doms zijn in Jim hoekje, toch? Net bij de rest van de redactie. Nou, dat doe ik in uitspraak nu. Nou, ga je met een compilatie maken? Zullen we daar gewoon meteen even een zien? Want dan weten we precies wat voor vreemde dingen zal ik je bedenken hier. This message has been approved by the government of Friesland. Dear Mr. President, welcome to this introduction video to the glorious country of Friesland. It's a country, a real country, totally a country, and it's great. It's the best country in the world, better than the rest. We go like way back. We were the first that acknowledged America as a country. We are best friends. Even better, we are the best friends forever. You've got Melania, we've got Doutzen, the best, the most amazing woman in the world. You've got the Trump Tower, but we've got the Albehoven Tower. It's so crooked. It's terribly crooked. Almost as crooked as Hillary. Pete, our weatherman, controls the weather. He can make it rain, he can make it snow, and he can make it sunny. And all on the same day. Isn't it amazing? You've got the king of pop, but we've, and not a lot of people know this, we've got Rinus. Do you like ponies? Well, we got something even more amazing and better. We've got the Frisian horse. Bigger, and bigger and bigger. We hear you really like
big things, so you should like the Frisian horse. You've got 50 states, but we've got 11 cities. The best cities, the greatest cities. Everybody wants to take their ice skates to those cities. But we can't because Pete won't make it freeze. We are amazing at sports. We've got the best sport team in the world. They are amazing. Cambuur. Oh no, wait. Heerenveen. Oh no. Ah yeah. The Uniflyers. Oh yeah, they're great. America first, but Friesland second, Mr. President. Ja, ik kan me net oors vaststellen, Lars, dat op het moment dat wie daarmee serieuze nijszaken dwaande binnen op de redactie, dat is toen helemaal onder de tafellijst de hele dag. Nee, in dit geval, dit weer Trump-filmpje van, dat weer op Lubach baseert. En vinden we toch zoiets van, ja, Friesland had genoeg ding waar we grutskop binnen. Dus dat kunnen we mooi verpakken en dan Friesland second. Ik bedoel Holland second. Nee, gewoon Friesland second. Dus Zadwand is dat een beetje ontstaan. Dus binnen een dag alles opskruinen, insprutsen. Want die Ivo dan toevallig die monteert en online smieten. Ja, want dat is echt nog eens zei. Hem slepen de hele redactie mij in een verhaal. Voice-overs en hij ooit nog een keer een Frozen film gehoord. Met kort. Miranda Werkman die al die leuke dingen. Ja, een beetje kennis. Dan beloeken we de collega's. Dit vraagt het van meer samenhang en zo. Dus in dat opzicht is dat heel mooi. En dat we dan dat op deze manier dwaan kennen. Ja, waarom niet? Ja, nee, absoluut. Nou, hij je merkt al, maar dat gaat aanzien, denk ik. Maar je gaat bij een nijproject dwaan wijs. Maar je bent de hele tijd. Waarom is zo'n online redactie even los van de online berichtjouwing zo wichtig? Een hele prutte meeste selectie. Ja, jongens, wat hebben we hier gewoon? Nou ja, uiteindelijk. Serieuze nijs. Uiteindelijk vraag je direct van dat wat minder serieus mensen, of in ieder geval de meesten die wat minder dwaan binnen bij het nijs uiteindelijk toch het nijs mee krijgen. En soms verpakken we dat op een luchtige manier. Maar ja, dan krijg je toch uiteindelijk het nijs mee. En ja, weer heb ik vaker nog Frieske content, wat er dan verzwagen dat mensen zich toch identificeren met het Fries. Nou ja, dat is ook hartstikke wichtig natuurlijk. Ronald, is dit de droombaan? Ja, ik zat even naar die wien te kijken hier op de grond. Dat heeft mooi verstopt, Afke, hè? Ja. Dat maakt toch een verrassing wezen, Ronald? Lars en ik hebben allebei communication multimedia design gestudeerd. Nou, dus dan leg dat maar even uit, dit is het Ronald, eindstation, dan, hè? Dit is het eindstation voor ons. Nee, zonder gek, machtig mooi werk om dit te doen. Het is elke dag iets anders en het is mooi om ook vooral op online. Hij is direct contact met de Minskip, hè? Een mooi woord had hij, hè? Minsk. Daar weer weer, hè? De weer. Ja. Ja. Nou, hier is eigenlijk nog weer een paar oren dingetjes mij dan. Ja, nee, ik ken wel even Shanlitten, want van online ben we altijd heel handig met de computers, dus dan weet Suus ik wat te vinden. Maar nee, wie ben aanrand hier met memes begaan. En heel plat zijn is gewoon internethumor. Dus ik weet net dat het op het scherm een beetje goed te zien is. Waarschijnlijk helemaal net. Maar wat houdt het in? Wie heel vaak Gurbe, Berenburg en andere Friese dingen. Nou ja, en op die manier zwaargen we er toch nog een beetje van dat ik de wat jeugd, om het samen te zeggen, zich toch identificeren kennen met het Frieswezen. En als het een beetje mij zit, dan smiet ik van nog even niet online. Dus dat is ik wel heel leuk. Spannend. Ja. Als er nog vragen binnen voor uw online redactie, dan kan dat. Lid ze dan even achter op Facebook. Opmerkingen hoe budden mij ek gewoon, hè? Want, ik let hem worst in, ja. Ja, Lars let hem worst in. Die vraag hoeven we net meer te, die verdwijnt net in de goordsteen. Verder nog zaken? Ja, nee, dat is wel heel leuk, want Tieter weer dus krijgt ik. En die had een tiertje verlien. Hebben volgens mij een Frieske pagina die zei van Omroep Friesland die moet SpongeBob in Fries uitsturen, bij 10.000 likes. En dat winnen we toevallig tjen kwamen. Zei ja, dat gewoon zei ik wel. Dus toen had Tieter toevallig mevrouw Puff insprutsen. Nou ja, we gaan hier nou steeds verder, maar dan vervolg gaat. Dus misschien, misschien wil Ronald de Krek wat meer over vertellen, maar... Ja, want Ronald doet haast echt een hele wichtige rol in die nieuwe SpongeBob Frieske. Ja. Ja, ik ben SpongeBob. Ja, Lars is altijd zo relaxed, dus die kon mooi Patrick inspreken. En ja, de reacties die waren zo overweldigend. Dus wij binnen vorige week tussen de bedrijven door ben we weer eventjes in de studio doken. En hebben dus een winterversie van SpongeBob ingesproken. Ja. Nou, kunnen we chillen, toch? Nee, wacht, daar hebben we primeurd weer en je weer, ik beloof al je dingen. Ja, die wien, hè? Dat doet het hem. Weer die wien, hè?
Weer die wing. In tv-studio heeft altijd zo'n grote rode knop, maar wij doen dat door Azen gewoon op mobieltje. Hè. Dan launchen wij de winterversie van SpongeBob. De winterversie? De winterversie, ja. Dus dadelijk op Facebook dan kreeg je het SpongeBob-verhaal in het Fries. Met hulp van Tiete en Ronald en Lars in de haarrol. Nee, Tiete zit er dit keer net in. Nee, want mevrouw Puff heeft deze keer speelde nog geen rol. Nee, maar die juf dan? Waar hebben we geen juf? Nee, dit is een heel horen. Sandy komt er. Oh, ik dacht dat ik de primeur al hoorn hier en ik mocht hem net in zien. Ja, maar gaan we gewoon Ja, dat weer het oude filmpje, ja. Nee, we hebben een nieuw filmpje maken af. Dus je zit hem hier de hele tijd lekker te mijten met van alles en maar nog ik wil wat hem nog wel even publiceren, want... nou, laten we dat dan maar. Ja, dan kunnen de mensen futten dadelijk zien, hè? Dus nou drukst toe op die supersonische knop. Ja, ik druk hem gewoon zo even op publiceren en dan komt er binnen nou en 2 tellen op de Facebook-site van de omroep. Maar ja, daar zit de mensen al op, dus dat scheelt weer. Nou, hup, multimediaal. Hoppakee. Tegen tank binnen nog dingen die we verwachten kunnen, los van SpongeBob, Takamier. Een hele prutte gifkes, hier is het kleerzet, zeg ik. Ja, nee, we hier inderdaad nog wat gifjes kleerzetten. Dus als toe via Facebook Messenger of WhatsApp of wat dan ook gifjes ziek is, dan zie ik Friesland. Dan is de kans best wel groot dat de Friese gifjes tussen zitten. Dus we hadden nou 203 zoiets. Dus er zit vast wel wat leuks tussen. Leuk. En ik denk, kom met hier meer gifjes. En ja, wie let dus eigenlijk verrassen. Heel vaak is het van dat we zelf net weten wat we doen, totdat we op het werk binnen. Dus ik ken geen beloftes, meidje. Nee, nou, we ben heel benieuwd. Tegen dank van je komst. En van deze show, van de Grutte Björstebalke Het is als Kries show. De Grutte Björstebalke Het is als Kries show. Heerlijk man. Tegen dank. Dit wie het van nou. Ik hoop dat je het leuk vond. In elk geval hele noffelijke Kriesdagen en een mooi uiteinde van 2017. Meidje er een fantastisch 2018 van. Wil je hem nog een Kriestrui winnen? Het is nog net helemaal hoor. Er binnen nog een peer. Erik Enema die had er hier nu het lutsen. De heerdames die hem nog hoorn, maar die is dan aan zo lekker warm voor je. Je kunt dus op de website omroepfriesland.nl/trui kun je hem nog meidje op die Kriestrui. En SpongeBob dus. Sjug even de nieuwe SpongeBob op Facebook dadelijk. Tegen dank voor het zien.